Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Just know. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet bij mij een bijzondere gast om de tafel. Ik ken haar al een tijdje, fantastische zangeres, muzikant, ze doseert ook. En op LinkedIn zit er zelfs bij dat ze ook nog actrice is. Met horen we een creatief persoon. Zij komt uit mijn nieuwe EP onder de titel Evenwicht. En ik ben blij dat ze er is. Hiske Oosterwijk. Hallo? Hoe is het? Nou, waar ben ik nog? Drok, of valt het wat taag? Nou, op de stuit valt het wat tak. Het wel drok, maar net drok. Dat komt naar de simmer wel weer. Ik hier zit van het oude het wat in teken staan van mentale zoens. Dus ik wil mezelf weer wat beter op rails hebben, wat beter in balans wezen, wat meer in evenwicht wezen. Dus ik hier zit van wist wat, ik doe het even correct en wat rustiger aan. Want dan heb ik het op tijd, want dat is een soort psychologen en al dat. Het vreegt een soort energie om daar goed in te doen. Dus dat, ik dacht dan maar even correct wat minder. Wie het al een beetje met je aan de haal gang? Want ik bedoel, een heel veel mensen uit de creatieve business die... Nou, ze ziet nog correct net uit te puffen, maar met die COVID-periode wie ze blij dat ze even tot rust komen kon. Ja. En daarna is het alweer in de 5e versnellingsstadium Ja. kwam. Ja. Is dat bij Dijk een beetje het geval, was? Dat het alweer wat te snel ging al, ja, of net? Het wel mooi spelen, maar ik het niet hebben in coronatijd. De totale leegte. De totale leegte. Dus dat is correct net die een ei kwijtkist. Daar is het alweer een beetje maar begonnen. Dat is van, ja, ik ben gewoon net helemaal. Ik kon nog steeds wel les, Jan, maar net spielie. En af en toe dan koerst weer en dan, oh jee. Maar dan daarna je voelt weer voort. Dus daar is het een beetje maar begonnen van, hoe wat doet het mij meestal als je uit balans bent, uit evenwicht bent. En daarna ging ik verder naar de vrouw, als dan om die hindernisjes van hoe volle shit zo er wel net ondergang is overal. Maar Een hoop prikkels momenteel. ja, maar de oorlog en dan maar social media en in de politiek en in de zorg en overal is het zo. Dat. Dus dat wie het begin. Maar doe letter merk ik echt dat toch sommige situaties hoe ik in mijn persoonlijke leven dat ik echt merk van hier ben ik echt nog correct wat meer uit balans. Toch oud zeer of trauma's, dat dan ik wel zo vaak jit. Dat ik dacht van dit is al je wat meer. Het is weer ongang. Ik ben al vaker voor in therapie west. En dan denk je van nou, dit is afsluiten. Hiske er weg. Hiske er weg. Ja. En op dat stuit wie dat ik sa. Maar soms heeft gewoon toch situaties of dingen die barren dat in één keer poef, het shit weer om. Gaat het laatje weer hier. Dan gaat het laatste weer hier op een andere manier en dan denk je oké, je moet ik toch weer even mee aan de haal. Dus Nou ja, en du best creatief mens, hè? ja. Maakt dat altijd? Best opjagen door de creativiteit in eigen of net? Maakt er altijd wat gebeuren of net? Voor die gevoel? Of kies je daar wel weer in deel, Jan? Ik ken me dus wel wat. Ik heb het wel geleerd om je erin deel te gaan. Voor hinnen wie het altijd bam, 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 bam. En trostuien en gas erop. En, Ja, een soort opgejaagdheid, hè? Van, ja, maar dat vind ik echt leuk. En straks vind mis ik lekker. het en ja, ik maak maar dit. doe er al bij wezen, Ja. maar doe alles dwan. En ik hier voor de simmer hier ik
Dus ik in dat stuk van Pier 20, Undia Nobo. En ik koerde nou, ik kreeg weer troost tomen in de tocht. Maar dat heb ik uiteindelijk net dient. Omdat ik dacht van ik moet even tijd van mezelf hebben. Ik moet zwaar dat ik weer oké ben. Want oors dan ren ik, ren ik wel in volle hudderen morgen aan. Nou ja, en de tocht, dat weer wel duidelijk voor. Nou, dat wordt een machine worden, hè? Ja, dat is dat echt... ken net hoor, maar dat is Nee. mijn heel soort respect. Maar Ja. de komst hij wel en net even Nee, zeker. Dus... op snijden met je een voorstelling. Nee. Dat is echt... Volle gaan bak. dat is volle baan, gaan met die banaan. Ja, Dus ik hier zoiets van, nee, laat ik dat maar net doen. En ik krijg wat oorwerk direct alweer steen. Dus ik denk, dan moet ik keuzes maken van, nee, dat wie eerst. Dat is doable. Laat ik dan maar nee zitten in dat. En zo ben ik het oude neer wat meer... dus just wat beter. Nou, oké, wat is nou wel goed voor mij? Wat is op het stuit? Krijgt een wat minder goed voor mij? doseren nemen ze dat. Doseren, ja. Ja. Kist trouwens reter, dat bedenk ik me niet eens. Jawel. Oké, dus dat hier is net leren hoegt bij de tocht. Dus. Nee, ik hier vol. Natuurlijk, het is net iets was alle dagen dorst. Dus Nee, maar ja, om, er is een dame uit Mantgem uiteindelijk. ja. Dus, Was Ben daarbij, altijd op ijsbaan. Ik verwacht je enigszins, Ja. maar dat hoeft net. Dus, maar de tocht maakt echt mij Ja. ja. Vind je het toch moeilijk om zo'n rol, want het is echt werk. Zeker. En aan de ene kant dan is En het best wel pretentieus, maar het stiert wel als een hoes. zeker. Dus aan de ene kant heeft dan vies het spietig. Maar dan denk ik van blijkbaar is dit nou net het moment. En er komen genoeg oren dingen wel weer op mijn paard. En, Heb je genoeg zelfvertrouwen daarvoor? Ja. Ja, en ik merk het ook, dat als je erop vertrouwt voor die zelfs, dan zit trek voor iepen wat er op die paard komen kan. Dat merk ik heel soort. En daar hing je nou hele mooie dingen in loft. Dus Ja, nou wat ik wil, als het maar duidelijk bent, hè, maar vooral naar boeten, hè, was het worst. ja, Ik denk dat dat heel cruciaal is. ja, helder wezen, ja. Want dan gaan mensen die mij denken van, oh, dan had ik nog wel wat voor die. Of Ja. je komt bij van, hey, er was misschien derde zin of zo. Ja. Ja, zo is dat ooit toen ik begon met mijn tijdgenoten. Dat ik ooit eens ergens een mouw even look. Zo werkt het toch? Ja, zo van, ik heb een idee. Hoe doe ik dit? Ja. Nou, Hoe dan? hoe dan? Nou, dan is het zo van, ga daar eens even koffie doen. Of maar daar eens even praten. Of is wat, ik bel je die wel even. Maar kan die helpen? Ja. Dus dat, ja. Is dat nog helemaal losluitend trouwens, dat hele verhaal of net? Of... Oh ja, op stuit wel. Ja. Maar er ben wel weer een heel mooie, heel soort dingen uitkwam, vind ik zelfs. Ja. Hele mooie optredens, maar ik, trots dat wie ik ek in dat theaterstuk een complexe dag en een simpel heelal, ziet ik daarin. Nou ja, zo ben ik ek bij Undia Nobo kwam. Nou ja, en zo. Dus dat sneeuwbaleffect. Het draait maar toch, hè? Ja. En, ja, maar was toch zij toen het begin correct? Dat is fantastisch, maar als dat Shell te hut draait, dan kiest hij zelf ook heel gauw voorbij vliegen dus. Ja, en dat heb ik vroeger ook wel, want dan was zo volle. En dat weer voor corona. Dus wat dat betreft die ik wel bleed met corona. In ieder geval on hold. Vond ik aan de ene kant heel noffelijk, omdat ik op een gegeven moment zo volle dier, dat ik denk, ja, ik ben daar goed in, dat is leuk, dit is leuk, dit. Maar waar ben ik nou eens? Waar ben ik artistiek? Wat wil ik? Nou ja, daar is natuurlijk tijdgenoten uit kwam. En daaruit en terug. En uiteindelijk komt daar dan de vraag, ja, maar waar ben ik als persoon? En dat is deze EP die erom komt. Ja. Van waar bist als persoon? Wat worst? Bist nog steeds dezelfde? Of bist krijgt een beetje oors worden? Waar lezen die behoeftes? Waar worst in groeien? Waar zit op slot? Best maar begonnen, het idee? Of wie Ik op, simpel lekker ontknoeien en ontrotzooien. Ja. En dan eerst denkt, hey, ja, dat. wie het oorsom? Nee, het begon. Zullen we hier, ik en Niels, want ik had het together met Niels maken. Niels Voskou. Ja. Een drummer en producer. En we hier nooit tijd genoten, want we hier in de gear werken. En we hier een sign van, hey,
zullen we eens wat nijs maken, maar in twaalf. Dat liep het dus leuk. Zo is het begonnen. En dat weer nog in coronatijd, eind coronatijd denk ik. Maar ja, weer net liep begonnen. Maar zij is het shitje is planten. Zo kist het zijn. En nou, dan kies ik gewoon eens wat stoeien in de studio. En nog net precies heel bot een richting of wat. En uiteindelijk komt daar zoiets van... ik denk dat ik hier wel wat doe, deze vol. En dat weer dan ik noem het meer algemene van... Nou, als naar de vooruitjes, coronatijd... Hoe volle is er wel net uit balans, uit evenwicht? En gaandeweg het proces merkt, maar wacht eens even, ik ben zelfs ik uit evenwicht. Ja. En dat versterkt het misschien ook correct nogal, ja? Ja, en dat is het echt wel merkt van, ja, maar ik maak dit maakt hier uit. Dit maakt ik kwijt. Is geen vluchtgedrag, tenminste de neiging om te vluchten? Oh, jawel. Nou, doei. Ja. Mijn default is terugtrekken en gewoon eroverheen walsen. En ik ben wel oké. Ja. Huh? Ja. Maar ja, ik kies iets van dat we ook net werden, bin there, done that. Doesn't work. Nee. Dat helpt hij altijd weer in. Het valstrik natuurlijk, maar toch, hè? Het is... Ja. Ik geloof in de psychologie had je dat of in de kop plampen steen of de naast uit, of er was leuk, agressief en aanvallend. Hè? Dus die, Ja. maar doe juist voortkomst dus eigenlijk meestal Ja, dat is wel mijn... wegwezen. Ja, dat is mijn default. Maar het is echt omdat het soms heel eng is of spannend is om echt bepaalde dingen te feelen. Maar ja, de mast het toch in. Ja. De mast het uit die systeem. Want ons bleef het gewoon hingen ergens in die lichaam. En dat zwaar het of voor spanningen of krampen. Of er komen in één keer huilbuien uit het neer. Dat denk ik, Nou ja, en dan gaat het misschien meer kapot. Dat bijvoorbeeld, ja. dat is het worst. Ja. Een heel verhaal op de EP. Met de titel, maar dat is ook logisch nou, Evenwicht. Dan geef ik even een noemer van draaien. Ik wil beginnen met Heilig. Ja. What's the story of Heilig? Hoe is net alles staat licht? Want de kunst maar ik nog een beetje Ja. oerletten, vind ik. Ja. Maar kun je het enigszins toelichten? Nou ja, ik al hest die sores en die shitzooi. En is het soms heel zwier, de hashtag die momenten waarin die even compleet vrij vielst. En heilig vielst. Dat is als Maria. Zo zoek het een beetje. Dan kist alles even loslid. En voor mij is dat doensen. Gist naar een te gek festival, te gekke muziek, wist helemaal in opgaan kist en lekker vrij. Is doortje echt de ultieme vrijheid? Wat dat onbelangrijk voor jou? Daar ken ik echt heel erg van genieten. Nog meer jongen, acteren? Nee, daar heb ik het ook. Ja. Maar het is op een andere manier of zo. Omdat ik correct, daar ben ik zelfs ook actief. En dat is voor mij heel noffelijk om daar energie en dingen in te gooien. Maar als ik doensje ken, dan ben ik publiek. Om het zo maar te zeggen. En dan ben ik nergens mee dwanden. Ik hoef net te presteren. Ik ging gewoon maar mezelf wezen en lekker bewegen, zodat het lichaam bewegen wil. Dus het maakt het mij eigenlijk nooit een rol uit het zit. Nee, nou ja, en dat betekent met jong, maar die teksten horen, zeg maar. Ja, en hier, ik ben geen regels. En dan met Doornse kissing gong, en thuiswijst in een Doornsvoorstelling zes, maar in dit geval is het meer dat... Ja, dit is echt gewoon van mezelf. Maar een leuke groep mensen. En dan heeft lol. En dan kan ik genietje. Daar Doorns is het liefst. Is dan naar een housefeest of naar een concert of naar een discotheek? Of... Nee, discotheek doe ik al eens. Net meer missend is ben gewoon te leuke festivals. En bijvoorbeeld in dat techno-trance. Want dan komt ik in zo'n transhast. Flow, hè? Ja, Ja. En dan kies ik gewoon heerlijk douchen. Maar soms ook bij te gekke concerten. En als dan maar leuk meegaan, dan ja! En dan heerlijk. Dus het is... Dus is nog steeds wel maar de vraag van... ja, waar ben ik nou? En wat leeuw ik? En wat zit er? Maar ik ben vrij. Nou ja, ik voel me heilig en vrij. Wat ik Maria wezen mooi. Ik voel me veilig, verlicht, vrij. Ik voel me heilig als ik Maria kan zijn. Doordat het verdwijnt. Ik voel me veilig, verlicht, vrij. Ik voel me heilig als ik Maria kan zijn. Doordat het verdwijnt. Vrij. Dan ben ik veilig, verlicht, vrij. Ik voel me heilig
Van de nieuwe EP Evenwicht, het nummer Heilig. En het komt van mijn gast van Joert, Hiske Oosterwijk. Of vaak de gast hoorn mij nieuwsgierige verhaal door nieuwsgierige vaststellings met nou toch specifiek voor deze nieuwe plaat. Even hoe dit nummer nog, Heilig. Dus zij is even een beetje de oorleiding van het nummer. Even naar het muzikale. Mhm. Hij klinkt wat elektronisch, maar toch echt wel klinkt het als een soort bandnummer of zo. Hoe hij hem dit oppakt? Nou ja, haast elk nummer is begonnen met een lied. Sampletje of niet? Sampletje, een snippet van iets. Soms een onderwerp. Dat is en dan zie je het Gerre de hele dag in de studio. En ik wil bij dit nummer dat het begon met dat intro. Poedoe, poe, poedoe, poe. Dat Niels die hier... want we hier een vibes hand en sferen. En hij hier een lied, nou ja, groove, beat, dingetje in elkaar flanst. En ik is, oh, te gek. Ja. En van die derg is bouwen. Dus dan best hele dagen in de studio. En dan later dan heeft een grote lijn. Of een vorm van een nummer. En dan is het weer naar Hoesta en dan een keer het borrelien. En dan in de auto of als het elkaar in is, dan denk ik, komt er een meldij boppen of een stukje tekst. Een heel soort tekst heb ik screun in de auto ritten. En tijdens het kuieren of op Ameloon. Ja. Lekker in de wien. Schreeuwen of bestond dan dicteren? Beide. Okay. Het kon echt wezen dat ik... vaak begint het met liedse scribbles en het kan wezen dat ik ergens even op een papiertje wat scribbel. Of inderdaad, vooral als ik ontkaring ben, dan is de dictafoon. Dan stin ik mijn telefoon en dan om de haverklap, dan moet ik weer een nieuwe voice memo omzetten, omdat er weer een idee zit. Zijn mensen die jongen te zien wat... Ja. What's going on? Ja. Nou ja, en heel soort, maar ik vaart jongen, bijvoorbeeld dan krijg je een idee, ja, dan moet ik het insjongen, ik wil het net vergeten. Dus dan kist inderdaad wezen dat het even op stritten is en dan, nou ja, dan maakt het idee even in de telefoon. Dat is wel heel makkelijk dat het kind. Ja, kist het dan loslitten of is het best... Oh nee, dat... Wordt het een soort obsessie bijna of net? Nou, dat net, maar het is wel dat als iemand dat rad draait, dan die tandwieltjes daar, dat bleeuwt gaan. Ja, maar dat vind ik vind het echt heerlijk, ja. Maakproces, hè? Ja, nee, ik vind zit het nog zo- vast. oh. Ja. Heerlijk, vind ik zo leuk. En dat proces met Niels, is dat een van botsen of juist van Nee, dat evenwicht? nou, dit gaat echt wel gewoon in Harmonieus? Ja, wij weten precies bijna wat we poken moeten. Ja, nee, maar sommigen hadden juist dat schuren nodig om ergens te Ja. komen. Maar... Nee, ik denk dat wij elkaar heel goed onvullen. Dat als ik ergens maar kom, dat hij denkt, dan weet ik dit soundje. Oh, dan ga ik even zoeken. En dan zitten we helemaal, de kinderen zijn 20 minuten in zijn bubbel zitten. En dan zit ik daar gewoon nice. Ja, het is goed, jongen. Doe maar even je ding. Ja. Maar krijg ik wel eens om dat ik dan een idee. Ik denk, ja, maar ik weet net precies hoe of wat. En dan probeer ik het uit te lezen. Puur vanuit mijn gevoel. Of ik doch maar mijn stemmen. En dan het er ik denk dat ik wel weet wat je bedoelt. En dan weet er precies de sound of de sample te vinden. Wat ik hier in mijn holle maar er net uit krijg. Dus dat versterkt de koor heel mooi, vind ik. Had je nog muzikanten erbij belutsen of net? Want je komt natuurlijk uit de wereld van de jazz. Dat is zelf spelen. Ja. Dus hebben alles. zo vanuit die muziekcultuur kist ik zo'n plaatmeidje. Maar dit is echt een pure... Dit is puur binnen wij twaan. Echt meisje bij en creëert. Ja. We hebben er wel nooit gedacht om... van, misschien kist voor een peer noemen ze of zo, een gast. Of, maar we hebben uiteindelijk besloten om dat net te doen. Echt alles zelfs. Of mij MIDI programmeren samples. Maar we hebben of gewoon zelfs inspelen. Eigenlijk gewoon pure elektronische plaat in dat opzicht. Ja, maar er zitten echt stukjes. Want we hebben echt, wist wel, sommige drums binnen wel live of een combi. Alle pianostukjes hebben we gewoon zelfs op de, dat is dan zo'n MIDI keyboard, zodat de kisten elke sound opzetten die het was. Maar wel zelf live inspelen, zodat er toch een bepaalde natuurlijkheid, een mensheid inbleeuwt, dat het net te robotisch. Het moet wel een seal hebben, hè? Ja, maar ik een heel soort samples hebben we zelfs maken. My Me Stem bijvoorbeeld, dat kist dan samplen.
En dan kist maar de toets. Ja, ik is best rare ding moet fretten. Oh, het is echt te gek was het al. Je kist maar dat soort dingen. Of dat is weer ergens op. En dan is het ook kist even hier op slaan, maar een stok. En dan is maar de microfoon ervoor. En dan. Dus ja, we hebben gewoon een heel soort lolhand. En zo creëert dan te geren. En uiteindelijk hebben ze gezegd, nee, we doen dit gewoon echt maar in twaan. Dus dat nou thuis of is dit een studio ding? Ben je thuis bezig met midi en sampletjes en rare geluidjes of net? Of dat op een gegeven moment de boorleer bij de doorstenen van wat gebeurt hier in godsnaam of net? Of is dit voor jou toch een studio ding? Dit is echt wel een studio ding. Ik heb, omdat ik al die programma's en al dat soort dingen net heb. En dat is best wel een investering. Het is een keuze om het net te houden. Hè? Ja. Omdat er misschien dan 24/7 alleen maar zit te knoeien in een hoek van de kamer. Ja. En dan, Nee, ik ben er wel een beetje indoekt en er wat over leerd. Want ik heb bijvoorbeeld een grote inspiratie van mij is Kimbra. En zij had op Soundfly een hele course diend oer hoe zij werkt. Ja, want maar even nu lezen Soundfly is een site. Daar lezen de professionals, maar muzikanten uit. Ja. Hoe zij werken, hè? Dat gaat behoorlijk gedetailleerd, hè? Dat is echt wel. Ja, zeker. Dat is niet even een YouTube-cursusje van 3 filmpjes. Nee, absoluut niet. Dat gaat best wel heel diep. Dus hoe zij bijvoorbeeld hoe het haar schreeuwproces is, hoe zij componeert, hoe zij werkt in de studio, hoe zij zorgt voor de juiste setting. Maar ik nogal wat, omdat. Ja. Wow. Maar ik bijvoorbeeld hoe mijn plugins zij werkt. Het plugins, maar ik heb nu lezen software, een pakketje, kijk je de app haar en dan ga je toevoeging, dat noemen ze plugins bij. Dan kies bijvoorbeeld een orgel of een drumstel of wat dan ook. Of een bepaalde galm of een bepaalde delay. Ja. Dus gewoon effecten, zo is het een beetje. Ja, programma's bij web van een programmaatje, zeg maar. Ja, een programma van een programma. In een programma. Maar zij leert best wel in de keuken zien even. Dus. Ja, zeker. Want dat is een beetje de heilige graal natuurlijk. Van waar komen de geluidjes bij? Hoe werk je precies? Ja, dus dat weer wel heel interessant om daarover te leren. Gewoon zodat ik een bepaalde kennis heb. Dat als ik iets dat ik misschien weet van, waar maak ik het ziekje? En dat is meer keuzehast. Ja, dus dat vond ik wel heel wichtig en interessant om te doen. Ik voor dit proces. Dat als ik dan bij een producer in de studio zit die alle dat soort tools en dingen had, dat ik weet, ik heb deze galm, daar heb ik wat geleerd. Hest die ik, kunnen we daar eens in mijn bordje bijvoorbeeld. Maar horen we een keer stappen verder denken dus. Ja. Kimbra, we gaan wat van draaien. Inspirerend dus qua werkwijze. Ja. Maar qua muziek dus echt? Ja, absoluut. Ja, ik vind het te gek wat zij doet met haar stem. Zij werkt, zij dient echt de muziek die ze maakt. Dus ze denkt ik maar de backing vocals bijvoorbeeld, dus achtergrond zongen van wat voor kleur maar dit hebben. Dat ze net gewoon maar zongt, maar denkt dit binnen deze karakters en hoe vorm staan, hoe maar staan steen en hoe maar staan die moelen haar om voor een bepaalde sound te zwargen. Dus dat vind ik heel interessant. En het is echt heel gelaagd, haar muziek. Het is pop, maar het is echt wel weer weird. Dus het is heel eigenzinnig. En dat spreekt mij aan. Hoe vind je dat? Dat had al even zijn door de short hoe ze werken. Op Spotify zit er al in muziek van haar. Die waren even wat van draaien. List het daarbij? Of doe je dan nog volle meer in de skiernis van zijn artiest bijvoorbeeld in dit geval? Of was het nog meer van haar weten? Of? Ik heb wel wat van haar opzocht. Van waar komt ze waaien? Want ze is Australisch, dat ik het goed gedaan heb. Far Away. Far Away. Zo van, wat is ze begon? En dat ik, dat noemen mij Goatee, of hoe heet die artiest? Dat is toen wie is heel bekend. En toen wist ik helemaal net dat zij dat weet. En ik, daar is ooit begonnen. Dat is wat meer mainstream. En uiteindelijk is ze steeds meer haar eigen ding dwang. En wat ik wel heel mooi aan haar vind, is dat ze er echt bijbleun is. Van ik doe mijn ding. En ze had denk ik een fase aan dat ze kreeg een wat minder populair West had. Of net een van de grutten. Maar toch tro werk je... Haar eigen idee nog steeds. Ja, en groeien en ontwikkelen en te gekke platen maken. En nou merk ze, ze is weer actiever. Dat is weer meer van de rest. De shows en dan denk je, waarom willen ze in zijn weg? Zolang mijn eigen wie trok eerst, toch? Gewoon net. Ja, goed zo. Ja. Ja. Wij draaien even een nummer van Kimbra en dat is Save Me. Somebody to hold me in the morning.
Kimbra, het nummer Save Me, komt van het album A Reckoning. En het is trouwens wat te streamen. Nieuwsgierige dame, maar ik zit met nieuwsgierige muziek. En dit naar aanleiding van de vraaghek en het draaien van de nieuwe EP van mijn gast, Hiske Oosterwijk. En die kwam lezen op social media. Toch wel maar het duidelijke verhaal dat dit een inspiratie was. Heb ik een hartstikke aanspraak. Hey, los van het muzikale even, dat has ik al even verteld. Dat is zo'n Kimbra die toch wel dingen leert. Ja. Wat ik wel opvallend vond is de hele manier van de vormjouwing momenteel. Dat zij doet het, maar ik dus een hele bewuste keuze maken. Ja. Zwart-wit filmpjes. Ja. Het is wat mysterieus. Ja. De Barters trekt mij, dus juist in de camera, de Barters met beeld. Ja. Spontaan, ik ben lang over nagedacht, hoe had zich dat ontwikkelen, vreeg ik me, hoor. Want filmpjes was het begin blues, dus wat gebeurt hier eigenlijk? Ja. Dat is... Nou, het is... Ik heb er wel wat over nagedacht. Van, wat wil ik bij... Welk nummer wat hebben? En wat past erbij? Wat past erbij? En dat is wel leuk als dus naar je mensen moet in projecten. Dus bij Undianobo, daar wie een van de doensters, dat is echt een videograaf. En ik hier zien Instagram page zien en de film. En toen dacht ik, jou moet ik hebben. That's my man. Jou moet ik hebben. Want ik vond het gewoon prachtige beelden. En ik denk, maar wat ik in mijn holle heb. Dus ik heb hem gewoon weer rond mouw geloekt. En ik zei van, hij is tot een ontied. En was dus maar mijn sparrie. Van, ik heb deze ideeën en kist er wat mooi. En dus zij hebben dat eens dient. Dus ik heb van tevoren opskreun van, wat voor soort beeld wil ik? En op de dag zelfs ben we daar nog weer heel creatief en vrij mee omgaan. Dat hij ik weet niet neemt. Ik heb dit wel. Ik heb nog wel ergens vitrage hangen. Ik heb nog ergens. Ja, want sommige beelden is achter een soort vitrage en dan die blik van die. Dat is improviseren dus nog wel, maar van tevoren toch wel een redelijk uittocht. Ja, zodat we heel gericht werkje konden van eerst dit shot, dan dat shot, dan dit. Dan doe ik dan dat on, dan doe ik dat on. Het kwam vrij intensief oer. Wie zwier? Het wie een 2 actieve dagen. Ja. Nou ja, ik weet dus hoe het dan werkt met één cameraman, maar dat is wel één op één. Ja. En dan schuwst de blik net, dus dan moest hij wel echt in die camera zetten gaan, of net? Ja. Best wel wat wend, maar het lijkt mij wel pittige dagen, 2 dagen hem Ja, sketten dus. Want de foto's, die heeft hij ex-sketten. Dus we hebben, foto's, verder wist binnen zo'n periode voorbij. En hetzelfde maar de video's. En dat is gewoon vertrouwen eigenlijk natuurlijk. Maar dat hier ik al wel merken doe tijdens de voorstelling. Dat ik dacht van, noffelijk persoon, vriendelijk, veelt, integer. Nou ja, er ben geen clipjes, daar staan nog een stukje kuiers en... nee, zeker snap je? net. Ik bedoel... Nee. En dus hij maakt het wel een hele vertrouwde setting. En ik daar werd het is, wist wel, dat stinkt. Hierdoor ik gewoon daar echt bam in te doeken en dat soort dingen te dwan. Dus dat... Ja, en bemoeit je dan vervolgens nog bij het hele proces daarna? Of just dan wel hoe het binnenkomt, zeg maar? Of gist bij Niels in de studio zitten, in dit geval in een editroom, zeggen van, mag het nog iets zwart-witter, nog iets donkerder? Ik heb wel feedback hinwer is wel gong, maar hij gong, ik zei, toch eerst die creatieve brein je maar doorheen en die kunde. Komt u maar. De wist mijn visie. En wat ik voor eigen heb. En ging er maar onhaal. Want ik wil echt die kunde wat ik zag in die video's. Ja, let maar zien. Wat stel je dan van makkest? En dan gewoon dan krijg ik het opsturen en denk kind het nog krijgt even niet zus of za of is dat beeld ik nog of hoe heen en weer hebben we dit papa. Als je nou noemers hebt en dit soort clips, best goed of juist net in nou is wel clear of net? Of best u in die moeilijk vindt om een project af te sluiten? Hoe zit dat? Nou, het is interessante vraag. Nee, het is aan de ene kant wel heel noffelijk om iets uit te sluiten. Dat stinkt. Maar kist dat, hè?
Ja, op Het het kost vrij perfectionistisch hoor. Oh ja, dat ben ik Druk vol. me nog voorzichtig uit. Maar Nou, maar dit zou wel zeggen. Ja, nee, maar- ik ben perfectionistisch. het lijkt me altijd zo ingewikkeld. Want wanneer is iets klaar Och, dan? dat is zo moeilijk. Nog even dit, nog een akkoordje, nog Ja. nog een beeldje, nog een... Ja. En, Oh. en ik, dat is een selectie maatje mast uit die al die foto's. Denkt, is dit wel goed genoeg? Een stukje net zo om. Past dit nou echt wel bij wat ik? Nou ja, dat soort dingen is- Wanneer is het klaar? Ja. Wanneer zet je er een punt achter? Ja, dus dan is het heel noffelijk om soms even mijn oren te sparren van, hey, zuster, hier eens even naar. Hoe komt dit op die oer? En muzikaal, Sjoen, echt alle muziek. Ik weet niet, wie op een gegeven moment wie een we bij Niels en ik ziet. Is klaar, hè? Ja, een soort consensus van... Ja, hier zie je het bijvoorbeeld weer. En hier is nog even dit anders. Dit en dat elke keer. Nee, dat is het niet, hè? Dan weer terug naar het oude. Dan is het wel goed. En wie zegt, nee, het is clear. Het is goed zo. Ja. We zijn er. En dan kist het ook wel... Ja, dan is het ook hier krijg ik heel makkelijk vrede mee. Van, nou, dan is het nou clear. En dan kind nou lekker naar de mix en master. En Evenwicht, ja. Dus zij is alleen een beetje wat het verhaal weer. Ik denk dat het verhaal hoe komt, was het vertellen worst. En ik was precies in een holle haast om te vertellen. Is het een eigen struggle of is het meer een handreiking naar mensen van nou, moest eens een keer uit evenwicht deze? ik denk dat het bijna is. Van mezelf is natuurlijk, ik heb heel bot mijn eigen verhaal erin propt. Maar het is echt... Maar is het een verhaal van hoop of is het de verrakseling vooral, was het vertellen worst? Ik denk Biden. Want er zit natuurlijk een heel soort de wrakseling in. Maar het is echt een soort hoop uitspreken in een hoop dat het bijvoorbeeld iets triggert bij mensen dat ze het gesprek ongiest. En dat kan wijzen dat we als naar de vrouwtjes gewoon laten we alsjeblieft met elkaar in gesprek blijven. We zijn wel net altijd maar met de vinger van iets van do bist dit en dit, nee, do bist dit en zus en sa en blablabla. Is het te zwart-wit momenteel, Viest? Nou, het polariseert wel behoorlijk, ja. Nou, ik moest er even aan denken. We hebben Ja. dit programma met een Russisch-talig noemer. Ja, Hoe zwart-wit sprutsen. ja. Ik bedoel, hoe is het woord Rus maar nemen of Rusland? Ja. En meestal jongen nu van, dat is de vijand. Ja, Alhoewel, had ik gewoon niet Ja. precies hoe het horen kan. Maar die discussie is Ja. in orde. Maar doe haast connecties horen, muzikanten uit het land. Ik denk dat Ja. we daar een heel hoog gevoel bij hebben. ja, ik denk het al. En ik moest juist dat Rusland Ja. op dit moment vreselijke dingen doet. Oh, absoluut. Maar het zwart-wit internet. Nee, het is voor mij net... Ik ga niet alles over in kam. Nee, Dat- had al contact mee Ja, want er ben ik een paar van de muzikanten die binnen emigreerd naar Italië. om die reden. Ja, die wien op tour. Ik weet nog dat Alex Sipiagin, trompetist, Russisch-Amerikaans, die wennen doe krijgt ik in Italië. Die wie verhuizen vanuit New York. En ik leeuwde, want ze hier haast een tour. Dat zij een paar van die muzikanten die zo'n direct heen om te spelen. En ik leeuw dat Sipiagin die hier wat in het nijs zoen of een bericht zoen en hier is iets van, ik weet net wat dit wordt. Dus die hier de jongens een mail gestuurd of een app gestuurd van get the first plane ticket you can get. Wegwezen. Zo van, kom maar wat jedder. Want het is toch haast tijd. Get on the plane tomorrow. En dat dienen ze. En ik leeuw dat de dag daarna of 2 dagen daarna sloes. Zo. Ja. Ja. En ze zijn net met waarom. Dus ze hebben alles achterlitten. Ze hebben asiel onvregen. En ze hebben nou een paspoort. En, Heftig, hè? ja, heel heftig. Ja. En er zit bijvoorbeeld nou ek, want ik wie daar voor voor optredens net zo lang lien. En een pianist, een Russische pianist, die wie daar ek hinnegong, die is helemaal via het loon uitvlechten. Want die werd daar zocht. Die wie al de politie onderdoor west. En die hier iets maar een Facebook post. Ja, alles wordt gecontroleerd, hè? Tjimmer. Dit en daar wie toen een man voor de door en die hier nog een familie die kist nou mij komen. Hij door dit skreun of door kist nou iets tekenen. Die werd in stiet. Dit heb ik net die en ik ben hacked en dit. En dan moet ik weer terug naar het bureau. Dus hij zegt dat
Zodat kon hij een tas pakken en voortwezen. Wegwezen. Ja. Ja, dus het is... Nee, Maar hadden ze daarvoor geen les nog van dat hele repressieve systeem? Of konden ze dat nog een beetje ontrinnen al hier? ja, nee, natuurlijk, het is het wel. En bijvoorbeeld... Maar minder zwart-wit als nou. Correct wat minder drastisch. Er is altijd wel probleem geweest en ook de bureaucratie, ook in de muziek, dat ze bijvoorbeeld bepaalde optredens gewoon net krijgen. Omdat er dan er een hoge piefek zit die weer contact heeft met Poetin en hij wil net dat zij, omdat hij weet dat zij een beetje anti binnen. Dus dan krijgen ze die festivalgigs bijvoorbeeld net. Raar, hè? Ja, het is heel... Doe best Fries in West in Grace. Krijgt hij dan nog iets van mij? Of is dat een beetje toch best lekker op musiceren, een beetje ver van mijn bedje? Of hast hij nou wat van Field? Ja, dit is een verhaal dus. Maar... Ja. Nou, af en toe tekst gewoon eens even in. Maar die vrienden, muzikanten, van hey, hoe gaat het nou? En dan juist inderdaad soms even het verhaal van hoe is het daar? Ja. Want bijvoorbeeld ook een goede vriendin van mij, Anticia, pianiste vanuit het conservatorium tiert, ja, die zit daar nou. En ja, dat is, ja, ze is vast. En nu dan? Hè? Ja, en nu dan? Ja. Dus dat, en ze is wel dat ze nog wel haar ding docht en wat actief, maar ze is wel heel beperkt. Ja, dubbele tiet. Heel, wat ja. dat allemaal uit. Ja. Maar ik kom erop, plaat, EP uit. Is nog wat met die jazz meestal doen? Of wat ben je plan voor de komende tijd? Hoe zit het eigenlijk? Nou ja, ik ben nou mijn Russisch-Amerikaanse pianist. Misha Tsiganov, die woont in New York. Wij binnen met Wat ik zeg, die zit net in Moskou. Nee, die woont al heel lang in New York. Dat is dezelfde tijd is hij de voortgang als Alexei Pyagin. Dus die binnen, als die binnen als Amerikaans. En daar ben ik maar daar mijn album. Dus dat is wat meer moderne jazz. We zullen ook met Alexei Pyagin het New Path Quintet, dat is echt weer moderne jazz, zullen we het eerste album opnieuw opnemen en het tweede en treden, dus als een soort 3 luikje opnieuw uitbrengen. Wanneer precies weten we nog net. Ik heb ook correct de laatste teksten voor dat album die pianisten al maken, want het is muziek, maar mijn teksten. Dus dat is wel heel erg leuk. We binnen nou met Perfect Storm, maar het tweede album dwanden. Ik heb ook correct over een weekend weer in de studio staan om een heleboel in te zongen. Dus dat is... daar ben we met dwanden. Klinkt wel heel erg evenwichtig al, hè? Leuke projecten, Ja. muzikaal, dus wat losse optredens. En dan ging je wat leuke projecten voor in de toekomst van de december. Maar best wat drokte dus. En al je... Ja, wat verschillende Ja. dingen. En wist wel, de jazz, dat gaat haast altijd naast alle oren dingen wel wat terug. En dat vind ik hartstikke leuk. En nog een tour en dat soort dingen. Een typische tour net. Nee, wat meer losse optredens. Ja. En dus dan hing je wat leuke dingen in de loft. Daar is nog niks zo zitten. Dat ging nog niet zo zitten. Dan laten we het daarbij. Keren we weer om bij Evenwicht. Plaat, EP, uit. Gist er nog wat omheen te doen? Of Jos nog wel even met bijvoorbeeld optredens, promo-dingen, et cetera. Komen er nog meer clips van? Wat ben derde plan mij? Dat één ding, dat ging nog niet hoe zitten. Nee. Dat komt eventueel lettervol. Maar ik wil graag de muziek gewoon presenteren in een soort release concert. En het lijkt me heel leuk om dat in Friesland te doen. Omdat dat is mijn Bette Groen, dat is mijn thuis. Maar ik woon in Grains. Dus ik zou het ook heel leuk vinden om het ook 1 keer in Grains te doen. En dan ook 1 keer in Emmen, omdat Niels Voskuil, die wen het daar vlakbij. Dus dan hebben we, uw 3 provincies. Kunnen we daar de muziek releasen. Maar het binnen natuurlijk maar 6 nummers een EP. Dus dat is net een avondvullend programma. Nee. Dus ik maak daar even een vorm van vinden dat ik of mijn oren muzikanten, een soort double bill, iets doch. Of misschien wel heel wat oors erbij. Dat het in ieder geval een vullend programma wordt. Ja, want die vorige album is Wudden. Dat wie nog Friestalig, voor het grutste pad. Ja. Wij draaien dan toevallig dat Russische talige van. Hij staat helemaal afsluiten, dat Friestalige, momenteel even. Ik bedoel, Nee, ik speel de muziek nog steeds. ja, dat wel, hè? Losse optreden. Ja. Ja. Dus Maar Evenwicht zit er wel los van. De keuze voor het Nederlands, wie derk in een hele bewuste dus. Ja, want ik hier, Wudden, dat ging natuurlijk heel gewoon in artistieke cels, het vinden van die artistieke cels. En doe hier ooit in het semi zijn van, schreeuwen ze niet meer met taal. Wist wel, dat doet altijd iets met
Maar die psyche en maar die wezen. En dat heeft voor mij toen een heel interessant proces was om die taal artistiek te broeken, erin te schreeuwen, maar wat dat ik van die performance. En toen dacht ik van nou zit ik maar de vraag, ja, waar ben ik als persoon, los van artistiek wezen. Toen dacht ik van ik heb nog een oren met betaald, het is het Nederlands. Heb ik nog net artistiek broekt. Liet ik daar dan ook zien doeken. En datzelfde proces trok in een sjen wat tot dat. Maar die klanken had ik daar de juiste wun van hoe viel dat? En waar brengt dat weer voor mijn performance ook weer extra. Wie het heel wat oors voor een gevoel als het Fries of voelt er wat daar? Nou, nee. Taal is ik ben net heel vier van elkaar natuurlijk. Nee, maar er zit wel accentverschillen, hè? Ja, en horen klanken. Oor timbre heb ik nog wel een beetje, heb ik het idee? Ja, heel horen kleur. Dus het is heel oorsjongbaar, vind ik. Dus dat is toch wel weer, ja. En ik vind het Nederlands krijgt wat hudder vaak dan het Friesk. Ik vind het Friesk wat dat onbelang, het volle jongbaarder. Zangerig, hè? Zangerig. Dus voor mij om daar op al die melodieën, om dan daar de juiste klanken en woorden voor te vinden, dat ik het want ik ben echt net van de typische, oh, ik hou van jou en ik heb het zwaar. Ik heb het zo zwaar. Dat... Wat gek nummer trouwens, maar goed. Dat is een oor, hè? Ja. Dus maar dat is misschien nog wel eens een jazzversie voor mij. Ja. Maar, dus ik kies iets van, ik hou van een beetje abstracter. Een beetje poëtisch. Poëtisch, metaforisch. Dus ja, ik vond het heel interessant om dan maar het Nederlands daar maar dwannen te wezen. Om die show weer uit te dagen. Ja, dus dan heeft ik weer, dat is daar. Nou, dat is eigenlijk een beetje een win-win krijgt. En de werken stonden die zelfs naast als het ontwerpbist, zodat die weer beter feels, maar dan in het proces van het uiten en het een plakje Jan, kist ik nog bijleren terug. Nou, en wat meer de elektronische kant te pakken, wat meer pop, alternatief, hoe is het ik maar nemen mast, daarin te doeken. Dus dan leer je wat bij, artistiek, maar werken ze mijn horen taal, dus daar kist weer van bijleren. Dus ja, dat vind ik dan wel mooi. Dat is dan meerdere dingen tegelijk pakken kist. Want je bent natuurlijk muzikaal met Niels bezig. Ja. Tekst wel door het zelf. Hast je niet mij leest of? Nee, ik liet het De rest die wel. Ja, ik liet het soms wel een oor. Als ik dan een draft heb, dat ik zeg van, nou, wat vind je? Ja, shot er even naar. Ja. Ja, wat vies je van? Shit er even op. En, bijvoorbeeld. Ja. En dat kon bijvoorbeeld Niels wezen. Want die is echt wel heel kritisch op tekst. Van, klopt het? Dus dat wie had een sparringspartner. In dit proces net, maar bijvoorbeeld in oorproces heb ik wel eens dat ik bijvoorbeeld mijn height even vregie. Of mijn vriend, dat ik gewoon eens even... Ja, even. Klinkt dit even voor die jongen? Hoe jest door dit? Wat valt je op? Ja. Klinkt dit of klinkt dit net? Rint dit goed of bekt dit van je meter? Ja. Dus dat... Hij muzikant trouwens. Ja. Fan? Ja. Luistert het bot mij of net? Ja, dat is altijd wel... ik vind het altijd heel spannend om in huid... Kijk me voorstellen, ja. Ja. Zo streng is hij net naar de dochter, toch? Nee, maar hij bleef wel... Opjocht. Ja, absoluut. En zijn kritische zelfs in het maaien. En dat vind ik heel noffelijk. Dus Ja. dat, ja. Maar wel een dingetje. Dat is altijd spannend. Bloedheid, hè? Zeker. Evenwicht. Uit, EP, prachtige muziek. Maar nogmaals, dat moet mensen zelf maar weten. Maar ik vind een heel mooi werkstuk. Ik gooit echt alles naar boeten, maar dan op een hele mysterieuze manier. Dus het is complimenten voor de plaat. We draaien nog hier een nummer ervan. Gevlogen. Kun jij nog iets over vertellen? Hoeft net. Nee, nou, ik denk dat ik denk dat iedereen wel eens zo'n moment kent dat het in bed lijst. En dat is net sliepen kist. En dat is denkt van, ja, wat maak ik nou? Van, kak, ik zit in een heel diep dal. En hokker keuze makkest. Van, wat wil ik en hoe kom ik daar? En dit is dan wat meer in de metaforisch opschrum. Maar ja, ik denk dat dat het beste omschreeuwt van, ja, blijf ik staan of laat ik los? Dank u wel. Blijf ik staan of laat ik los? Kijk me